Anna-Maria, jij vindt de kinderopvang superbelangrijk. Waarom is dat zo belangrijk? Er zijn heel veel verschillende redenen waarom dat ik dat zo belangrijk vind. Maar ik denk dat het vooral een soort recht is dat wij als ouders hebben om onze kinderen te kunnen brengen naar een kinderopvang. Is het om te werken, om eigen tijd voor mijn eigen te hebben, mijn eigen job of hobby. Het is voor mij denk ik een manier om echt van die vrijheid te kunnen genieten, ook op een of andere manier. En onze verantwoordelijkheden ook te kunnen nemen. Onze kinderen krijgen daar ook de kans om andere mensen te leren kennen, het Nederlands te leren. Zoals andere culturen, waarom niet hier in het Brusselse, is dat een rijkdom. En ik geloof gewoon dat als we nog meer inzetten in onze kinderopvang, dat we nog meer gaan terugkrijgen en nog mooiere dingen gaan kunnen maken voor onze toekomst, voor onze maatschappij. Daar geloof ik heel hard in. En welke zouden nog concrete stappen kunnen zijn om het nog beter te maken? We hebben al mooie dingen kunnen waarmaken. Ik vind het superbelangrijk wat wij al beslist hebben, en dat is 1 begeleider voor 5 kinderen. Want dat is onmogelijk om meer dan 5 kinderen eigenlijk voor jou te hebben als persoon. Dus 5 vind ik eigenlijk al een mooi getal. Dus wat dat wij eigenlijk al aan het doen zijn en aan het waarmaken zijn, is eigenlijk een heel mooie stap. Ik denk ook dat wij naar die opleiding moeten gaan kijken en de job nog meer waarderen. Voor ons als CD&V is eigenlijk heel duidelijk en belangrijk de mensen ook te waarderen voor wat dat ze zijn en de talenten die ze hebben. En de liefde die ze steken in wat dat ze ook doen, in dit geval een job. En ik geloof heel hard dat als wij daarin blijven inzetten en dat te blijven vertellen aan de wereld van hoe belangrijk dat deze job wel is, dat wij nog meer gaan kunnen krijgen van de verandering dat er moet gebeuren in deze kinderopvang. Wat dat er nu moet gebeuren.